Ik ben Leandros en ik doe de groeten aan Frans Bauer. Ik ben Marlo en ik doe de groeten aan Frans Bauer. Ik ben Cilio Lichtenberg en ik wil de groeten doen aan iedereen in Haarlem die ik ken. Ik ben Marit en ik doe ik kom uit Assendelft en ik doe de groeten aan mijn hele familie. Ik ben Rikke en ik kom uit Daleveen en ik doe de groetjes aan mijn allerliefste opa en oma. Ik ben Tessa, ik kom uit Daleveen en ik doe de groeten aan papa, mama, opa en oma. Ik doe de groeten aan opa en oma, papa en mama en Frans Bauer. Ik doe de groeten bij papa en mama. Ik ben Lin en ik doe de groeten aan iedereen die ik ken. Ik ben Rutger en ik doe de groeten aan de hele familie. Hallo, ik ben Alexander Priem. Ik kom uit Nijverdal en ik doe de groeten aan